Zomerpop. Het festival van OJC Watjang is niet meer weg te denken uit Oerlo. Afgelopen weekend werd het voor de 34e keer georganiseerd. Dat doen we eigenlijk met allemaal mensen uit Oerlo zelf. En 2 dagen, 15 artiesten. We proberen eigenlijk ieder jaar te vernieuwen. Eigenlijk weer wat anders te doen. Dit jaar hebben we gekozen voor een iets meer gevestigde naam. En we hebben een hele commissie die gewoon de programmering regelt. En hun gaan gewoon rondkijken wat zijn upcoming artiesten, wat past bij Zomerpop. Op de zaterdagavond zijn we voor de Party Animals gegaan. Uiteindelijk is het altijd een beetje proberen. We hebben wat online tickets. We proberen veel te promoten online. Een keer wat anders met video's. Wij bouwen hier dus hier eigenlijk het hele parcours, zeg maar, het hele terrein bouwen we eigenlijk gewoon op. En dat doen we eigenlijk 2 dagen van tevoren. We doen eigenlijk met een groep van 15 jongens. Maar ik moet wel eerlijk zeggen, ik heb dit jaar wel echt heel weinig gedaan. Oké, en... Ik had net een vraag in mijn hoofd, ik denk die ga ik stellen en dan ben ik hem kwijt. Oké. Ted, drink je alcohol? Ja. Dat is ook heel dronken. De laatste jaar, 1,5 jaar denk ik, zijn we heel goed bezig eigenlijk om Ted echt als mascotte in te zetten. En hij is wel een beetje bekend geworden eigenlijk onder de mensen die hier komen. En hoe voelt het om nu beroemd te zijn, Ted? Oké. En dit is het 4e jaar dat jullie op vrijdag zaterdag zijn. Hoe bevalt dit? Goed. Ja, voorheen was het eigenlijk de zaterdag-zondag. We hebben eigenlijk wel gemerkt dat vrijdag-zaterdag toch iets fijner is. Vooral op de zondagmiddag. Dan hebben mensen toch zoiets dat ze maandag moeten werken of ze moeten vrij nemen. Dus eigenlijk werkt dit gewoon veel beter voor ons. En merk je ook dat het meer jeugd aantrekt? Ja, met name op de vrijdagavond zien we dat met name jeugd op afkomt. Vaak ook de programmering iets meer voor de jeugd. Op de zaterdagavond daarom ook nu iets meer gevestigde naam. Het eerste jaar de voorverkoop, hoe is dat gegaan? Eigenlijk goed. We hadden eigenlijk niet echt per se een doelstelling gesteld. Dus we hadden meer zoiets van, we gaan dit gewoon doen. We zijn eigenlijk nog een van de weinige festivals die dat niet deden. Dus wij dachten, we kunnen niet achterblijven. Dus we gaan dat introduceren. En eigenlijk bevalt het heel goed. Het festival wordt door de hele buurt gedragen. We doen elke keer een brief bij iedereen in de deur en dan gaan we even langs en even vragen gaan we even mededelen dat Zomerpop er weer aankomt, hoe hun daarin staan. En verder de buurt is wel goed te spreken eigenlijk over Zomerpop, dus geen klachten, nee. En je zit zelf al 8 jaar in de organisatie. Hoe gaat dat dan? Ik was eigenlijk, ben ik echt alleen zeg maar, als meisje in het bestuur gekomen om inderdaad de PR op te zetten. Dat was eigenlijk toen nog helemaal niet zo aan de orde. Toen is het natuurlijk helemaal, met social media was het eigenlijk nog helemaal niet zo. We hangden wat posters op, we hadden misschien ergens een banner staan, maar dat was het eigenlijk. Dus dat is wel in de jaren heel erg veranderd, dus dat is ook opgebouwd. Uiteindelijk waren we met 2 man, uiteindelijk waren we met 3 en nu zijn we met 5. Social media is natuurlijk gewoon steeds belangrijker geworden, vandaar ook met Ted. Dat we dat echt wel meer gewoon steeds meer gebruiken met filmcontent. En dat merk je gewoon dat dat wel heel belangrijk is. En dat je daar ook echt wel veel reactie van krijgt van de mensen. En ik denk dat dat wel heel erg veel veranderd is. En 35 jaar Zomerpop komt eraan. Ja. Hebben jullie grootste plannen? Ja, volgend jaar willen we wel uit gaan pakken. Dus jubileumeditie natuurlijk. We zijn achter de schermen natuurlijk al bezig met wat ideeën. Ja, natuurlijk echt een hele gave line-up. Daar gaan we gewoon met z'n allen wel echt heel hard voor werken weer. En dat het gewoon nog gaver wordt, dat we het gewoon echt flink uit gaan pakken. Dus dat is wel wat we willen volgend jaar. Ja. En Ted, jij bent daarbij volgend jaar? Oké, top. Nee!